Nou, hij focust in ieder geval goed. Yo beste mensen, leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe video. Vandaag ben ik in Delft samen met Tom Roeleveld. Ik heb de Sony A7 IV weer mee. En we zouden het natuurlijk nog een keer hebben over de ruis bij bepaalde ISO's. En dat is precies wat we vandaag gaan testen. Hij heeft zijn A7 III mee. Ik heb de A7R IV mee en natuurlijk deze A7 IV. En die drie kunnen we mooi tegen elkaar leggen om te kijken wat de ruis is bij bepaalde ISO's. Delft is een prachtige stad. Ik ben benieuwd wat we hier tegen gaan komen. Ze hebben hele mooie straatjes. Ik ga niet per se foto's maken hier. Maar ik ga wel Tom filmen tijdens het fotograferen. Zodat jullie ook kunnen zien hoe deze camera filmt met hoge ISO's. Dus nou, ik ben er helemaal klaar voor. Deze camera moet bijna terug. Dus ik ben helemaal hyped. Let's go. Vind je dit soort video's leuk? Abonneer je dan op dit kanaal. Zet de notificatiebel aan en mis niets van nieuwe video's. ISO 10.000. Kan makkelijk. Ja, nou ja, we gaan het zien. Dat is het doel van de hele video. Dus, jongen, ik blijf schoonmaken joh, met die regen. Het is geen beste dag om deze test te doen. We staan op het plein in Delft waar we de eerste ISO-test gaan doen. Het is een beetje gaan regenen, dus de grond is een klein beetje nat geworden. Wat misschien wel mooi is voor foto's, juist omdat het een kleine reflectie geeft. Maar daar gaat deze video natuurlijk helemaal niet om. We willen gewoon de ISO-test doen tussen de A7 IV, de A7R IV en de A7 III. En die gaan jullie nu zien. Deze foto is de basisfoto die we gaan gebruiken om te kijken naar de ISO-prestaties. We zoomen in op de toren zodat we een goed beeld krijgen van de ruis die vooral in de lucht zal zitten. Wanneer voor de een de resultaten op een hoge ISO nog bruikbaar zijn, is het voor de ander misschien totaal niet meer bruikbaar. En dat maakt het behoorlijk persoonlijk. Ik schiet zelf nauwelijks boven de ISO 1600 en enkele keer op ISO 3200 als ik het noorderlicht aan het fotograferen ben. En zelfs dan ga ik liever naar grote diafragma of kleine f-getal dan dat ik compenseer met mijn ISO. Toch kan ISO van levensbelang zijn in verschillende situaties en daarom is het goed om te kijken naar de resultaten zodat we weten wat nog bruikbaar is. Vervolgens kan je zelf een mening vormen en let wel op, dit zijn pure RAWs, dus er heeft op geen enkele manier ruisonderdrukking plaatsgevonden.
tot aan ISO 1600 verwacht ik voor geen van de 3 camera's een issue. En ook op ISO 3200 zijn de resultaten wat mij betreft nog bruikbaar. Vanaf nu kom je niet meer weg om ruisonderdrukking toe te gaan passen. Je ziet duidelijk dat de A7R4 zoals verwacht de meeste ruis creëert op hoge ISO's. De A7 III die bekend staat als ISO koning en de A7 IV ontlopen elkaar niet zo gek veel. Omdat het aantal megapixels is toegenomen van 24 naar 32, waren er veel mensen bang dat de ISO-prestaties daarmee minder zouden zijn. Toch blijf ik het knap vinden dat de A7R4 bijzonder scherp blijft, hoe hoog de ISO ook is. Vanaf ISO 25600 en hoger is het wat mij betreft puur testen om te kijken hoe erg het wordt. Je kan overigens duidelijk zien dat de A7 IV een stuk scherper is dan zijn voorganger. De A7R4 gaat maar tot ISO 102.400, dus de laatste test kon ik maar doen met 2 camera's. Over het algemeen wil je natuurlijk je ISO zo laag mogelijk houden. Alleen ten behoeve van deze video ga je natuurlijk spelen met de ISO en daardoor ook de F-waardes. Maar voor nachtfotografie in het algemeen gebruik ik bijna altijd F8, ISO 100. En de sluittijd maakt me eigenlijk niet uit, want ik sta toch op een statief. Maar meestal loopt hij op tot de 30 seconden zo. Overigens heb je tegenwoordig natuurlijk ook echt hele goede software die hele goede noise reductie toepassen. Dus het hoeft helemaal niet te betekenen dat als je veel ruis hebt dat je foto's onbruikbaar zijn. Misschien kan ik daar een keer een video over maken over de software die ik dan gebruik om de noise weg te halen. En ik moet eerlijk zeggen, de software wordt echt steeds beter. Ze gebruiken steeds meer AI. En je ziet gewoon dat de resultaten echt goed zijn tegenwoordig. En ze verscherpen zelfs en ze halen dus de noise weg. En dat soort dingen wil je natuurlijk in je foto. Ik zal kijken of ik volgende keer daar een tutorial over kan maken. Het is natuurlijk leuk om te kijken wat de camera kan op bepaalde ISO-waardes. Maar wat ik persoonlijk belangrijker vind, is wat de uiteindelijke foto's zijn waar je mee kan werken nadat de ruisonderdrukking heeft plaatsgevonden. De tutorial kan altijd nog komen, maar ik wil toch even samen met jullie hier doorheen lopen. Zoals je kunt zien hebben we hier een before-after slider die ik ga bewegen, waar links uiteraard de standaard RAW is en rechts het resultaat met de ruisonderdrukking. En aan de onderkant zie je de waardes die zijn gebruikt. Zo zie je dat de beginfoto is gemaakt op ISO 50.
Inmiddels zijn we klaar met het maken van de vergelijkingen. We hebben alle foto's gemaakt voor de ISO vergelijkingen. Als het goed is hebben jullie ze gezien en we hebben ze naast elkaar gelegd. Het is bij één locatie gebleven, namelijk hier op de Marktplein. En ik denk eigenlijk dat dat voldoende is om een goed beeld te krijgen van wat deze camera's kunnen. En jullie hebben natuurlijk ook beelden gezien van deze camera in bepaalde ISO-waardes, waardoor je kan zien hoe deze camera presteert op bepaalde ISO-waardes. Ik ga lekker terug naar huis, het is vrij koud, dus ik ga lekker bij de kachel zitten. Maar ik wil jullie bedanken voor het kijken. Heeft deze video jullie nou geholpen? Dan zou ik het leuk vinden als je een duimpje achterlaat en een reactie. Dan weet ik waar ik voor doe. En ik zou zeggen tot de volgende keer. Bedankt voor het kijken. Ciao.